we zijn hier in Rotslap. En op deze plek hebben we 9 weken lang gewerkt met VMBO-leerlingen van X11 en van het Global College. En het uitgangspunt voor deze lessencyclus, dat was de brug. We zijn eigenlijk al vrij snel afgestapt van een letterlijke brug, maar we hebben de brug gebruikt als metafoor voor een verbinding. Een verbinding is eigenlijk een persoonlijk object wat aanleiding geeft voor een mooi verhaal of een mooie herinnering of iets wat je wil vertellen, iets persoonlijks. Hier hangen een aantal kunstwerken. Nou, hier zie je vooral de beelden. Hier heeft iemand een ketting gemaakt, een schakelketting. Hier een kralenketting, hier is een armband. Deze jongen die is helemaal fan van Amerika. En hier heeft hij dan het woord American. En die hele reeks van beelden, die vormen samen één mooie wolk kunstwerken. En die hangen hier ook in installaties. En dat was eigenlijk het tweede gedeelte van de les, van de lessenserie. Dat was dat we letterlijk met verbindingen zijn gaan werken. En we hebben verbindingen gemaakt tussen heel veel bamboestokken en elastiek. Het leuke is dat iedereen is zelf begonnen, individueel, aan de constructie. En later in de lessen tegen het einde aan zijn al die constructies aan elkaar verbonden. En in totaal zijn er nu 3 bouwwerken ontstaan. We zijn hier in het fablabje van Rotslap. En er staat onder andere een 3D-printer. En dit doet het laagje voor laagje, zoals je wel kunt zien. En het duurt dus ook vrij lang. Dit kan maar zo een uurtje duren of zo. Er wordt hier een kunststof naartoe geleid. En dat is een bioafbreekbare kunststof van mais gemaakt. En die hier onderin wordt die verwarmd in een verhit kop. En dan wordt die dus vloeibaar uitgespoten als het ware. En die wordt meteen weer afgekoeld waardoor die hard wordt. En zo bouw je laagje voor laagje bouw je, je 3D-model bouw je op. Nou, wat wij hier doen, dat wordt ook al social design genoemd. Het gaat over het vormgeven van de sociale werkelijkheid. Dat is een beetje een duur woord, maar dat gaat erover dat je mensen betrekt bij het ontwerp van je omgeving. Toen zijn we bijvoorbeeld bezig geweest met miniature street art. Dus, dat je op hele kleine schaal scènetjes maakt in de wijk, waarmee je een bepaald probleem wil adresseren. En die poppetjes kunnen we ook hier uitprinten op de 3D-printer. En dat is een hele leuke artistieke manier om in de openbare ruimte iets aan de orde te stellen. En dat is ook wat we graag willen doen. Dus op een ludieke, creatieve manier mensen betrekken bij, in ons geval, Rotslap.